Als je Excel opendoet, dan zie je standaard al overal grijze lijnen rond de cellen staan. Dat noemen ze de rasterlijnen. En deze kunnen we afzetten door naar de tab Pagina-indeling te gaan, dan onder Werkbladopties naar Rasterlijnen te gaan en dan Weergeven af te vinken. En nu verdwijnen de lijnen. Maar we kunnen nog altijd zelf lijnen of randen rond de cellen zetten. Dat doen we door de cellen te selecteren waarom we randen willen tekenen. Dan gaan we naar de Starttab. En hier kiezen we naast dat vierkantje welke optie van randen dat we willen tekenen. Dus ik zal nu kiezen voor alle randen. En dan worden dus alle lijnen getekend met een rand. Deze zijn gewoon randen. En die optie die we er juist hebben uitgezet, dat zijn de rasterlijnen. Dus ik zal ze nog eens even aanzetten. Ik ga naar pagina-indeling. En hier rasterlijnen weergeven. En nu worden ze dus teruggetoond.